Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedouder. In dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over Wikipedia. We beginnen onze uitzending met de heer Dennis Martinez. Bonaire ontvangt een nieuwe stichting, Stichting Educatieve Ondersteuning Bonaire, waaronder zij ouders en kinderen van 6 tot en met 21 jaar ondersteunen met het verbeteren van hun condities op school. Ja, de nieuwe stichting heet Stichting Educatieve Ondersteuning Bonaire. Het is een stichting dat huiswerkbegeleiding biedt aan kinderen en jongeren van 6 tot en met 21 jaar. Daarnaast geven wij ook ondersteuning aan kinderen die langdurig chronisch ziek zijn, die hun schoolprestaties ook achteruit gaan. Dus dan hopen wij ook deze kinderen of jongeren te kunnen helpen, zodat hun schoolprestaties niet achteruit blijven gaan. En ten tweede zullen wij dan ook met onze stichting loopbaan traject stimuleren onder de jongeren, zodat zij een goede loopbaan kunnen kiezen. En als laatste geven wij ook examentraining en voorbereiding voor jongeren en kinderen die in examenklas zitten. Dennis, van 6 tot en met 21 jaar, het kan eigenlijk heel uitgebreid worden. Hoe behalen jullie dit? Ja, wij denken dat in principe de vorming van een kind of een jongere de verantwoordelijkheid is van de ouders. Dus wij zullen ook trainingen geven aan de ouders, zodat zij dan ook voorbereid zijn en ook beter in staat zijn en verzekerd zijn om hun eigen kind te blijven vormen. Want dat is hun eigen verantwoordelijk uiteindelijk. Dus als het moeilijke thema's betreffen, en dat zullen we ook met de ouders bespreken in een workshop met de ouders. Als laatste, jullie zoeken personeel en een begeleider. Ja, klopt. Recentelijk hebben wij een subsidie gekregen van de samenwerkende fondsen, waarbij wij op zoek zijn naar de coördinator die 20 uur beschikbaar dient te zijn per week. En hij of zij zal dan het plan van het bestuur dan gaan uitvoeren namens het bestuur. Dus daarnaast zijn we ook op zoek naar 10 mentoren die de kinderen of jongeren gaan begeleiden. Voor hun hebben we wel een kleine vergoeding. Voor de mentor is er wel een salaris beschikbaar. En iedereen kan solliciteren via ons e-mail. Dat heet seob.bestuur@gmail.com. En dat is uiterlijk 13 mei aanstaande. Dennis, als ik die persbericht heb gekregen, dacht ik meteen aan, laten we zo zeggen, ja, jongens met problemen, stoute jongens, maar dat is niet het geval. Ja, klopt. Nee, in principe is het open voor alle kinderen, alle jongeren. En deze jongeren of kinderen worden ook gemeld via school of diverse organisaties of zelfs de ouders. En die denken van, mijn kind heeft een extra boost nodig. Wij geloven dat in elke kind een goed hart zit. En dan proberen wij dat toch uit te halen uit het kind. Dus voor ons, de label van de stoute kinderen bestaat niet. 2 weken geleden organiseerde Jeugdzorg en Gezinsvoogdij Caribisch Nederland het eerste pleegzorgcafé voor pleegouders op Bonaire. Het pleegzorgcafé is een initiatief vanuit JCN om waarderingen te uiten, beter te informeren en dichter bij pleegouders te staan. Een pleegouder is iemand die een hart heeft om een kind te helpen. Die een hart heeft om een kind niet los te laten wanneer die nodig is. Dat is een pleegkind. Je begint met de liefde die je hebt voor de kinderen en daarna komt het ander. Dus alle mensen die echt zoiets hebben van ik wil een kind helpen, ik wil ervoor zijn, die kunnen altijd bij ons komen om pleegouders te worden. Het kind wordt geplaatst, dat kan in een netwerk, dus bij familie. Of het kan zijn bij een bestandpleeggezin, dat zijn mensen die bij ons aangemeld zijn als pleegouders. En het is niet de bedoeling voor altijd, hè? Het is altijd tijdelijk. Wat er daarna gebeurt, ja, dat weet je niet, maar we beginnen wel met tijdelijk. En tijdelijk kan zijn weken, maanden, een jaar, maar dat kunnen we niet in één keer zeggen. Dus afhankelijk van het problematiek van het kind. Er zijn nooit genoeg. Hè? Nu gaan we in juni starten met de werving voor pleegouders. Maar je hoeft niet te wachten tot juni om even langs te komen. Dus als je een hart hebt voor een kind en je wilt toch helpen, dan ben je welkom om bij ons langs te komen en je aanmelden om als pleegouder te worden. Maar in juni gaan we van start met de grote werving.
We hebben 2 weken geleden onze eerste pleegoudercafé georganiseerd. En je moet het eigenlijk zien als een soort van platform waar pleegouders elkaar ontmoeten. Maar ze ontmoeten ook de organisatie, de pleegzorgmedewerkers. En daar delen wij informatie met elkaar, we delen ervaringen met elkaar. We kunnen actuele onderwerpen bespreken wat van dien is in pleegouderschap. Zo moet je het ongeveer zien. De eerste thema was taal van de liefde. En je moet het zien als, het is gebaseerd op een boek van de 5 talen van de liefde, dat iedereen eigenlijk een eigen liefdestaal heeft. Je hebt een taal waarin je liefde geeft, maar je hebt ook een taal waarin je liefde ontvangt. En het is gewoon het is belangrijk om te weten wat de taal van de liefde van een pleegkind is, zodat die ook ontvangen wordt. Onze volgende staat al gepland voor in augustus. En volgende jaar willen we kijken naar de behoeften van de pleegouders, om te kijken van welke frequentie we gaan aanhouden. Want het is nu om de 3 maanden, maar stel dat er behoefte is naar meer, dus dat is ook wel mogelijk volgende jaar. Nou, ze kunnen zich bij ons melden hier bij de balie, bij Kaya Prinses Marie nummer 7. Maar ze kunnen ook telefonisch contact met ons opnemen via 715-7201. En dan kunnen ze een afspraak maken met een van onze pleegzorgbegeleiders. En dan zullen wij antwoord geven op alle vragen of informatie geven die te maken heeft met pleegouderschap. Nou, ik wil ook iedereen op Bonaire eventjes ook vragen. Nou, als je een hart hebt voor een kind, kom langs. We hebben in juni een werving voor pleegouders, maar je hoeft niet te wachten tot juni. Kom gewoon even langs en bespreek het. We zien je graag tegemoet en we wachten op jullie. Het zijn onze kinderen van Bonaire, dus kom maar. Een gratis Wikipedia-cursus. Na verschillende trainer-trainer-sessie via Skype verleden jaar voor een geselecteerde groep is er dit jaar weer een mogelijkheid voor het informeren, leren van tekst en fotomateriaal op Wikipedia, Wikidata en Wikicommons te zetten. We spreken met Lilian de Geus. Ja, het is zo. Verleden jaar hadden we een experts die ons via een train-the-trainer-programma informatie hadden gegeven over de wereld van Wikipedia. De wereld van Wikipedia is groot. Je hebt Wikipedia, Wikicommons, Wikidata, etc. Waar je informatie kan zetten. Je kan informatie schrijven en opzetten, maar je kan ook bijvoorbeeld fotomateriaal opzetten, films, etc. Dat is dan op Wikicommons. Je hebt ook Wikimonuments. Dus de personen hadden ons informatie gegeven en dit jaar komen ze persoonlijk naar Bonaire. 3 experts en die komen dan een training geven, een informatieavond, en een training sessie voor mensen die geïnteresseerd zijn. En het is open voor iedereen. Het is heel interessant. En het is heel belangrijk dat wij ook bijdragen aan de informatie over onze eilanden en over wat we hier doen, wat we hier hebben. Want zoals je weet, iedereen ter wereld kan op Wikipedia gaan en zo informatie krijgen. En nu is er een schaarste van informatie over ons en wat we hier doen. Het is heel belangrijk dus dat we mensen stimuleren om informatie op Wikipedia te zetten. Daarvoor dus de trainingen die komen. Het is een gratis informatieavond en worksessie. Dus je kan alleen komen dus voor de informatieavond, maar je kan je ook inschrijven voor de workshop. De informatieavond is woensdag 8 mei van 7 tot 9 in de zaal van Fujikubo. Het is belangrijk dat je je opgeeft, want als we meer dan 40 mensen hebben, dan ga ik een grotere zaal zoeken. Het is belangrijk dat veel mensen komen. En dan de workshop is dan ook de volgende dag. Tot nu toe is bepaald op 's ochtends, van 9:30 tot 12 uur. De informatie. Maar de mensen zijn hier dus tot zaterdag, ze vertrekken zaterdag. Dus er is ook de mogelijkheid om one-on-one sessies af te spreken, etc. Ze zijn hier voor ons om alle informatie en alles mee te geven, zodat wij van start kunnen gaan met dit. Ze kunnen mij bellen. Mijn nummer is 599 5657171. Of ze kunnen mij ook e-mailen. En mijn naam is Liliane de Geus. Het wordt dan LILIANEDEGEUS 717@gmail.com. Alle gemeenschap Wikipedia, bijvoorbeeld in dit geval de mensen die komen zijn van de gemeenschap van Nederlandse Wikipedia, dus Wikipedia die in het Nederlands wordt geschreven, die komen informatie schrijven en alle gemeenschappen hebben een bewaker die bewaakt wat erop komt te staan. Maar ook de leden, de mensen die erop dus informatie opzetten,
die bewaken elkaar zelf ook. Dus je kan er niet iets stoms opzetten en verwachten dat mensen je niet meteen gaan afbreken of meteen afhalen. Dat gebeurt ook. En zet je iets fouts of iets dat niet klopt, dan dat wordt dan ook meteen gecorrigeerd. Dus, of als je niet volledige informatie hebt gezet, dat is het mooiste ervan, dus kunnen mensen erbij zetten. Ja, ze kunnen je corrigeren en bijzetten. Dus het wordt een levend iets daarop. Wat heel interessant is in dit geval, het paswoord dat je krijgt om in de Wikipedia-wereld binnen te komen, die is ook voor Wikipedia-wereld. Dus je kan informatie schrijven dan in het Nederlands, Papiamento, Engels, ben je Spaanstalig, dan kan je dan op Spaanstalige Wikipedia gaan. Dus dat is heel interessant. Dus het is niet iets, het is de real deal, laten we het zo zeggen. Ja. De Bonaireaanse delegatie heeft deelgenomen aan de Sea Trade Cruise Global 2019 in Miami Beach. Bonaire krijgt een plaats als top 3 bestemming tussen alle Caribische eilanden en top 7 als het gaat om het tegemoetkomen aan de verwachtingen van de toeristen. Yes, it was great. This is a great and huge event in the cruise industry. This is an event that brings opportunity when it comes to networking, and it's very educational. It has a lot of conferences with educational sessions, and you can get a lot of insight within this cruise industry. For the first time, Aruba, Curacao, and Bonaire joined together and have our own booth. I mean, together we joined and have a booth that called ABC Island, and it demonstrated like union, and a lot of people really recognize us as being ABC Islands, and it has been a great initiative for the ABC Islands. The result of the meeting was great. We received a lot of compliment, good feedback. The executives are very satisfied with the scores that they received from their passengers. Bonaire scored as top 3 among all the other Caribbean islands. And also we are scored top 7 when it comes to meeting their expectations. We presented the Blue Destination Initiative, and they are very excited and enthusiastic about this, and they would like to know more about this topic. And TSB will have more initiative to bring this topic among the cruise industry. So we want to bring awareness with this topic among the cruise passengers as well. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij Bonaire Journaal. Op Paasmaandag ontving Sea Turtle Conservation Bonaire een melding over een zeeschildpad die gewond was geraakt nadat zij in aanvaring was gekomen met een boot. Na onderzoek bleek uit dat de groen zeeschildpad geraakt was door een propeller. Kees Schut vertelt meer. In de middag, op maandagmiddag, paasmaandag, kregen wij een melding op onze hotline van mensen die aan het varen waren bij Klein Bonaire. En daarbij een schildpad zagen liggen die duidelijk gewond was. De ingewanden van de schildpad kwamen door enkele gaten in het schild naar buiten. En daarop hebben ze gelukkig ons gebeld. Er was een vrijwilliger van ons aanwezig op Klein Bonaire bij toeval. En die heeft de schildpad ingewikkeld in een vochtige handdoek. En vervolgens hebben ze ons ontmoet bij de haven, waar wij de schildpad hebben overgenomen van deze mensen. En deze schildpad geïnspecteerd hebben. We hebben in eerste instantie gekeken naar de verwondingen uiteraard. En we zagen dat dat vrij ernstig was. En waarschijnlijk veroorzaakt was door een botsing of een aanvaring met een boot. En door de propellers. Daarna hebben we gekeken of de schildpad van ons een bekende was. Dus we hebben met een speciaal apparaat hebben we gekeken of hij een pit tag had. En dat bleek zo te zijn. Dus het was een schildpad die wij in maart 2015 al gezien hadden. En toen ook gemeten maart 2017 gezien hadden en toen ook gemeten en gewogen hebben. We zullen een autopsie uitvoeren. Dus we zullen kijken of er nog verdere verwondingen in de schildpad zijn. Er zijn regels voor de bootvaren. En wij willen graag benadrukken dat het heel erg belangrijk is dat mensen die op een boot varen pas snelheid maken zodra ze in het diepe donkerblauwe water zijn.
Het is zo dat schildpadden in het ondiepe vaak naar boven komen om adem te halen en dan eventjes aan het oppervlakte blijven drijven. Dus hoe langzamer mensen varen, hoe makkelijker het is voor de schildpad om de boot te ontwijken. En daarnaast natuurlijk ook voor andere mensen die in het water liggen, zoals snorkelaars. Het gebeurt regelmatig, tenminste 1 keer per jaar in de afgelopen 5 jaar. Dus het gebeurt wel vaker inderdaad dat schildpadden worden aangevaren door boten of geraakt worden door de boot zelf of door de propeller. Wat gaan jullie met... 9 bedrijven in Curaçao hebben interesse in raffinaderij Isla. Premier Eugène Ruggenaat blijft vasthouden aan het binnenhalen van het nieuwe partner voor de raffinaderij Isla voor het contract met de Venezolaanse teaser PDVSA die afloopt. De salarisbetalingen, ten eerste, dat is de verantwoordelijkheid van Isla. Dus wij zijn bereid om samen te werken, bijvoorbeeld door het kopen van producten, zodat zij cashflow kunnen genereren. We zijn bezig met Washington om te kijken hoe wij in een andere licentie kunnen krijgen om de impact van de sancties op Curaçao, namelijk Curaçao breed noemen, te vermijden. En daarnaast hebben wij gevraagd aan RGK om alle scenario's, dat zeg ik voor alle scenario's plannen voor te bereiden. Want het is heel belangrijk voor rust en wegnemen van onzekerheid voor de werknemers, maar daarnaast ook je wil zoveel mogelijk van je expertise hier behouden in het geval dat er een nieuwe operator komt en om te vermijden dat mensen naar andere plekken toe trekken. Dus in dat geval, gezien het nationaal belang, hebben we gevraagd om oplossingen voor te krijgen voor alles. De Saba-bank en de koraalrif rondom Saba, een van de grootste riffen ter wereld, hebben de afgelopen jaren te maken gehad met verankeringen, algegroei, agressieve vissoorten en koraalbleking. Nog maar 8% van de Saba-bank was in dit jaar 2018 stabiel. The Saba Conservation Foundation are currently resurveying the health of the coral reefs, starting with the marine park around the island. We have a number of students from the University of Wageningen here right now, who actually right now are out diving and putting out some transects where they determine the live coral cover, for example, through substrate surveys. They lay out a chain on a measuring tape, as well as they're looking at the benthic substrate as well, benthic coverage within that transect. So currently underwater, what we've been doing today is mostly clean our coral nursery. We have about 12 trees that are hung full with corals, and we try to clean those every week together with our students or volunteers today. And those corals are very important for us because later on this year we would like to put those back into our reefs and strengthen our reefs for the future and make our reefs climate proof. It's a fairly complex survey methodology, and it's according to international standards, which are determined by the Global Coral Reef Monitoring Network, GCRMN. We're really hoping that they would do very, very well underwater, and they grew a lot. Just a comparison between June until December, they did grow like from this bit up to like this size, so that's pretty big. And 3 of them unfortunately did not survive, but hopefully with the corals that we planted now, which are 40, will help us get like a bigger reef of those corals. And if we do that every year, then we can determine trends in the status of the health of our coral reefs. Dodelijke stormen scheuren door het zuiden. Het nieuws van ABC News Marcus Moore meldt vanuit Texas waar tornado's naar vooruit zijn getroffen door de beukende regen die de vrees veroorzaakte voor overstromingen. Now to those deadly storms tearing through the south, reported tornadoes and pounding rain leading to flooding. ABC's Marcus Moore is in Dallas with the very latest. Good morning, Marcus. Cecilia, good morning. This deadly storm produced tornadoes and dumped several inches of rain. Just to give you an idea of how much, check out this. This is usually a very calm spillway here in Dallas, and this morning you can see it looks like a raging river. Overnight, at least 2 reported tornadoes ripping through Texas. This laundromat in St. Augustine gutted, the brick walls completely torn down, and a gas station in ruins. The dark funnel cloud forming over the campus of Texas A&M. Oh my God!
Later, a twister touching down in Bryan, blasting out the windows of this home and destroying others. The roof of this barn partially torn off. That same storm dumping rain and sparking flash floods across the state, some parts receiving more than half a foot of rain. In Austin, this truck overturned in a ditch, rapidly filling with water. Watch as these Good Samaritans band together to flip that truck over, freeing the young driver trapped inside. But for others, tragedy. A woman and her 2 children killed when their car was swept away by floodwaters. The severe weather impacting thousands across the state and affecting travel. Dallas-Fort Worth Airport reporting 373 flight delays and at least 8 cancellations. And one school district here in Texas, at least one, has canceled classes because of this severe weather. And after 2 days of torrential rain, they are simply hoping for a break in this region. Janae? All right, thanks to Marcus, where you can see all that water behind him. Now let's go to Rob with the latest on where that storm is heading next. Rob, good morning. Good morning, Janae. At least Texas getting a break, but as you can see, the slow-moving system still in Louisiana. As mentioned, Louisiana Tech hit hard across the northern part of the state, and this thunderstorm watch in effect for the next couple of hours as these 2 lines make their way off towards the east. So let's time this out for you. As this front pushes east down I-10, we'll look for some severe weather from New Orleans over towards Tallahassee, Biloxi as well in the mix here. Likely just strong winds with this, but can't rule out a tornado. Certainly some large hail, and this entire system moves up towards the northeast, and it's going to be a bit of a mess here during the day tomorrow. More on that throughout the show. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedouder. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.